Het is wel goed dat er één dag uitgepikt wordt om te beseffen dat wij een taal hebben en hoe belangrijk wat die taal is. Het wie vreet namelijk de dij van de memmetaal. Die dij stiet in het teken van het taalkundige, culturele verskaat en meertaligens, dus ook het Friesk. Daarom hoorde Skrouwer Hielke Speerstra hield een lezing over dit onderwerp. Want rekt het Friesk wat in het verval of valt dat nog wel wat aan? Nou, voor de pessimisten dan wordt het net lang meer en dan is de taal deer. De taal wordt wel bedriegen, maar de taal is echt verschrikkelijk sterk. Want hoe oud je wordt, die taal, de memmetaal, die bloot er altijd diep in zitten. Speerstra verneemt wel dat de taalkundige iets minder is als Jettiert. Dat is net alleen in het Fries, maar in haast alle talen nog meer zinnen. Die hebben te lijden onder de social media, de media, de reclamemakers. Dat vervlakt wel wat. Dat is een groot probleem. Maar wat vinden mensen op straat eens van deze dij? Weet je wat voor dij het is? Ja, vreed. Nou, het is ook de dij van de memmetaal. Zei je dat wat? Ja, dat vind ik heel goed. Dat blijft. Ik hou ozen van Friesk. Ik ben echt een Fries die ieren is zien steeds maar. Ja. Zo'n dij is wel belangrijk dus, vind je? Nou, ik had er net hoe nooit. Elke dag is voor mij belangrijk. Ik vind het heel mooi om Fries te praten. Dat is heel belangrijk voor mij. Daar ben ik mij opvoed. En dat is gewoon onderdeel van waar ik ben eigenlijk. Ja, dat vind ik wel. En vind je dan ook dat er meestal zinweg minder goed Fries praten dan vroeger? Of ja. jij het iets maar eigenlijk zeggen? Ja, maar dat is echt zo. Je neemt steeds meer de Hollandse taal om. Dat is gewoon zo. Dat doen we automatisch zo weg. Ja, met de werkwoordsvormen en dergelijke. Ja, dat zeg ik nog zelf al fout. Maar het is inderdaad weer, het valt mij voort op. Het is ieder zijn eigen. Maar wel wat diversiteit die zetten ze Ja, hebben. dat vind ik mooi. Dat maakt het de Frieske taal. Dat er steeds minder Fries wordt gesproken, dat vind ik wel jammer. Speerstra had wel een idee hoe het probleem oplost worden kan. Zo zou de keer komen als we hier jongens houden in Dokkum. Een prachtige bibliotheek. Ik val al stijl achterover. In het Jerveen is er ook een prachtige bibliotheek. Maar als je hier komen, dan denk ik, nou, hoe is het mogelijk? En, dat jaagt mijn moeder. Dus als je me Jood vraagt, hoe zit het er maar de taal voor? Alle kansen, alle mogelijkheden. Komt goed.